Laten nós gosta de weekend aqui, hè? Dus we hebben nog steeds een bonita weekend. Laten we het ook zo houden. Hè? En vaak bom, bij tranquilo riba caminda. En zeker in het weekend, nog steeds hoopje politie riba kaya, sufficiënte politie. En zorg ervoor, hè, vaak die papel naar orde, e no bebe e stuur. Dus aqui está een mensagem importante. Laten we gosta de weekend aqui. E aqui tem um incident, hoopje triste, com een motorrijder. Hij is wel bij kennis en hij gaat nu naar het ziekenhuis. Laten we hopen dat het goed komt. Het is verschrikkelijk, Akinang, zowel de bestuurder als het slachtoffer. Weet je, gelukkig waren we er op tijd bij. Een militair heeft ontzettend goed werk verleend hier. Die heeft eerste hulp verleend aan het slachtoffer. Weet je, pero está hoopje triste. Laat het goed komen. Dus we gaan nu onderzoeken. We zijn dit gewoon strak aan het onderzoeken. En er zijn ook mensen aangehouden al. Dus ja, het hoopje triste. Gewoon dit hoort hier niet. Hè. Dus we zullen hier strak optreden, onderzoek doen. En alles eraan doen om dit te voorkomen. En ook de mensen die verantwoordelijk actie, om die ook op te sporen. Dat hoop je fastioso en ik kan het me goed voorstellen. Sentimenten die hinderen. Pero dit soort zaken, we blijven hier tegen optreden en onderzoek doen naar waar dit gebeurt. En we zullen dit ook stoppen en ook degene verantwoordelijk hiervoor opsporen en aanhouden. Er is sufficiënte politie naar aqui en daarom we dingen weekend goed daar bien. Dus ja, láganos goza uit een festia. Het is een mooi evenement, tanos cultura. Het moet vooral mooi zijn. Laten we hier ook verantwoordelijkheid voor nemen. No bebe is stuur en waak, bo papel nang, meft het aan orde. Laat het niet zo ver komen. Dat is eigenlijk het mensaje. Dank u.